We hebben eigenlijk er niet onderaan, maar ik heb het naam eraan afgeschaft. Ik vond het hier mooier. Mijn geheime wens. Een geheim is het nu ook weer niet dat men een stukje van mijn innerlijk ziet. Het is namelijk zeer banaal. Maar de liefste wens van allemaal is gewoon die van een prille tiener of van een computerbediener. Het is geweest. Waar het nu nog om gaat, is voornamelijk een goed kameraad die ook liefhebben kan, die begrijpend is. Zie daar, alleen zijn voel ik als... Ik ben een heel mooi begin. Je mag ook zeggen of we links of rechts doorgaan met dit. Deze ja, ik zeg... Mijn geheime wens op 4 januari 88. Eens werd mij eens gevraagd. Wie zou jij willen zijn als jij niet was? Het was begin jaren 70 en ik zou graag Angela Davis geweest zijn. Zwart en strijdig. Black is beautiful en dergelijke. Of ik zou brutaal willen zijn, onbeschoft.
Ik ben ook te oud voor geheimen. Ik wil alleen schrijven, zingen en dansen. Jammer, dan ben je een stuk ouder dan ik, Hattie. In het geheim, in het gezicht van iedereen wens ik, ja ik wens, in plaats van zoveel klatergoud en status, slechts liefde voor de aarde, voor de mens. Heb ik toch een klein, het hele leven. Het ware van de waarheid, zoals de hardheid van de gulden tussen kruis en munt, ligt tussen was en wordt, in het midden, in het woordenloze nu. Zouden we ons niet haasten om tussen nu en straks te laat, om tussen alle regels als hoofdvak in de opvoedkunde het thema tussen te gaan bestuderen? Ja, nu net nu dus vanavond. Ja. Ja. Verzadigd zijn door honger te kennen. Het geheim is besloten in je hart, in je huis. De geheime wens in de watten gelegd op het puntje van je tong. Mijn geheime wens is er één van een idealistische, ambitieuze aard. Op een dag de woeste betonnen oerwoud van een wereldstad inlopen en zonder schaamte in zingen uitbarsten. Met feedback van omgeving, in turbulentie, met interactie. En op die dag kan je alleen maar gelukkig zijn. Helaas, heden klinkt het... Groot idool, Leonid Brezhnev, eens uitgenodigd in Amsterdam. Ik zou hem gezegd hebben hoe hij in Amsterdam moest komen met de trein. Nadat ik hem had afgehaald, zouden we een tijdje over Afghanistan praten, over de situatie van de Joden in Rusland. Maar ja, onder vrienden praat je over zoiets niet al te lang. Ik zou voor Brezhnev ook een verrassing in petto hebben. Ik zou ook in ieder geval die naar Amsterdam hebben laten komen, ben gegaan. Uitstekend op de buurt. Meneer Spaan, niet mag ik vragen hoor. Waar vandaan, meneer Spaan? Antwerpen. Goed zo. En mijn woonplaats is Amsterdam. Mijn hobby's zijn jongens en knapen. Mijn geheime wens. Mijn geheime wens is dat er nog meer mensen op mijn stukje in de Oosterparkkant afkomen. Nummer 2. Mijn tweede geheime wens. Als ik mijn geheime wens openbaar, is het geen geheim meer. Als ik een tipje van de sluier oplicht, denkt een ieder dat het over knapelijke onschuld gaat. Fout! De knapen in mijn wens hoeven niet zo groen te zijn als mijn tanden. Mijn wens gaat wel over knaapjes buiten kijf. Mijn geheime wens wordt vervuld door smerigheid. Een jongetje van 14, lichtvoetend, binnenwandelend in mijn dromen, zittend en kijkend op de rand van het bed waarin ik slaap. De rest is geen geheim meer. Gewoon vader worden, hoor. Oh. Nummer 5. De weg naar de toekomst is geplaveid met goede voornemens. Alleen is het zo jammer dat de breuken zich gaan vertonen. De tweede. Mijn geheime wens is een meisje te vinden dat het uit haar hoofd laat om nee te zeggen. Vader van de gedachte. Maar met mijn gedachten zou ik zo en zo niet wensen. De vierde. Wens maar dat het beter wordt. Want slechter gaat het altijd wel. Wens maar dat je gelukkig zal zijn. Want de kleine hoekjes voor de ongelukken zijn er genoeg. Wens maar dat er vrede is. Dan kan de oorlog zich elders afspelen. Wens maar dat je beroemd zal zijn. Dan kunnen velen je benijden. Wens maar dat je groot zal zijn, zodat je de kleinere kunt vertrappen. Zijn. En ze was er. Met die gedachte zal ik blijven spelen, tot het verschil tussen ons zo klein is geworden dat het niet meer opvalt.